samenvatting van hoofdstuk 2, functies van de eerste graad. Pagina 125-126 vind je ook de samenvatting terug. Maar ik heb geprobeerd om het toch aan de hand van een voorbeeld ook voor een stuk heel kort en duidelijk uit te leggen. We zijn begonnen met te definiëren wat een functie is. Dus dan heb ik het nog niet over een functie van de eerste graad, maar een functie. Definitie was een grafiek van een functie. Dus dat is niet de definitie, de eigenschap, maar dit moet je van mij zeker kennen. En een evenwijdige met de y-as hebben hoogstens één snijpunt. Zo kan je een functie herkennen. Voorbeeldje op het bord. Zie je een grafiek en als je een evenwijdige tekent met de y-as, twee snijpunten van die grafiek met die evenwijdige. Hoogstens wil zeggen 0 of 1 snijpunt. Vanaf dat je er 2 hebt, zelfs 3, 4, is het geen functie. Dit heb je zeker nodig om 1 oefening of 2 oefeningen in de BZL op te lossen. Dus dit is geen functie. Dan zijn we gaan specifieren naar functies van de eerste graad. Je hebt in hoofdstuk 1 hebben we verschillende verbanden gezien. Ja, daar hebben we bijvoorbeeld gezien een omgekeerd evenredig verband. Dat had de vorm y is gelijk aan a op x. X in de noemer. Een kwadratisch verband had x kwadraat in zijn functievoorschrift. Wat dat wij nu gaan gezien hebben is f van x is a maal x plus b. Dat is algemeen functievoorschrift van een functie van de eerste graad. A mag niet 0 zijn. Dat zien we verder. Wat toont dit op de grafiek? Een rechte die beide assen snijdt. Vergelijking van die rechte. Y is gelijk aan a maal x plus b. Dus dan vervang je gewoon die f van x door y. Functiewaarden, y-waarden, dat is hetzelfde. Net hetzelfde. Wat gebeurt er nu als die a toch gelijk is aan 0? Dan heb je een constante functie. Geen functie van de eerste graad, maar een constante functie. Dat was een rechte evenwijdig met de x-as. Ja, dus bijvoorbeeld zoiets. Ja. Dus dan hebben we hier de x-as en de y-as. En dan hebben we een rechte met de y-as. Wat heb ik nu ook expres nog even duidelijk opgeschreven? Wat als b 0 is? Dan heb je f van x is a maal x. Is dit een functie van de eerste graad? Ja. Uw a mag niet 0 zijn, maar uw b wel. En als je herinnert, dan waren dit eigenlijk rechten door de oorsprong 0, 0. Ja. Dus als je bijvoorbeeld een functievoorschrift hebt, f van x is 3x, is perfect, een functie van de eerste graad, maar dan door de oorsprong. Goed, dan hebben we gezien hoe we een tabel moesten opstellen. Belangrijk was bij een functie van de eerste graad, als u x eentje vooruit gaat, plus 1, plus 1, plus 1, ja. Als je x eentje vooruit gaat, dan ga je hier ook gelijke toename of afname hebben. Plus 2, plus 2, plus 2. Of min 3, min 3, min 3. Ja, dan heb je een functie van de eerste graad. Dus zo kan je ook een functie van de eerste graad herkennen. Hoe ga je die tabel invullen? Je kiest waarden voor x of je krijgt waarden voor x. En je gaat die x invullen in het functievoorschrift. Dus je gaat eigenlijk hier die x vervangen door het getal dat je bovenaan in je tabel krijgt of kiest. Gemakkelijke waarden waren 0, 1, 2 of min 1, 0, 1. Of als je met breuken zat, bijvoorbeeld 1 tweede maal x, dan neem je veelvouden van die 1, 2, van die 2. 2, 4, 6. 0 altijd nemen, want dat is gemakkelijk, dan valt het eerste deel van je functievoorschrift weg. De andere delen, ik heb een voorbeeldje op het bord geschreven, ga ik eigenlijk uitleggen aan de hand van het voorbeeldje. Ik neem een gemakkelijk voorbeeld, 2x plus 1. Je duidt direct uw a en uw b aan. Wat was uw a ook alweer? Uw a noemt uw richtingscoëfficiënt, bepaalt uw helling van uw grafiek, stijgen of dalen. Uw b bepaalt het snijpunt met de y-as. Het snijpunt met de y-as heeft als coördinaat
0, want uiteraard een snijpunt met de i as geeft als x-waarde 0, comma b. Dus in dit geval, snijpunt met de i as zal hier 0, 1 zijn. En uw RICO is 2, uw richtingscoëfficiënt. We vullen onze tabel in. Ik heb nog één voorbeeldje in samen op het bord geschreven. Ik neem hier min 1, 0, 1. Neem jij 0, 1, 2, dat is ook goed. Goed. Wat doe je eigenlijk? Je gaat in je functievoorschrift, ga je de x vervangen door je x-waarde. Dus, als we de functiewaarde van min 1 gaan berekenen, dan vervang je je x door min 1. Er staat een maal tussen, dus dan heb je 2 maal min 1 plus 1. 2 maal min 1 is min 2 plus 1 is min 1. Dus dit is uw eerste coördinaat. Uw eerste functiewaarde heb je bepaald. Min 1, min 1. 0 is gemakkelijk. Bij 0 ga je eigenlijk x vervangen door 0, valt het eerste stuk weg. Dus dan hou je alleen uw b over en kijk goed. Ja, dit is uw snijpunt met de i-as. Ja. En dan hebben we nog 1 genomen. Ja, en 1. Als je daar 1 invult, 2 maal 1 is 2, plus 1, dan heb je 3. We controleren of de toenames correct zijn. Dus je ziet, bovenaan hebben we telkens plus 1 gedaan. Ja. De toenames zouden moeten A zijn, zouden moeten 2 zijn. Kijk goed, van 1 naar, min 1 naar 1 hebben we inderdaad plus 2. En van 1 naar 3 hebben we plus 2. Dus dat klopt, dit is mijn A. Dus we hebben een functie van de eerste graad. Dat zag je ook wel al aan het functievoorschrift. Goed. AB aanduiden. Tabel invullen. Je kiest waarden voor x. En dan, volgende stap, grafiek. Dus dit is stap 1. Dit is stap 2. Dit is stap 3. Je gaat je coördinaten, want dit zijn coördinaten, ja, onder elkaar weliswaar, ga je gaan aanduiden. Eerste punt is min 1, min 1. Min 1, min 1 ligt hier. 0, 1 is mijn volgende punt. En pas op, want dat was uw snijpunt met de i-as. 0, 1 is mijn volgende punt. Ja, dus dit is eigenlijk het snijpunt met de i-as. En dan hebben we nog 1, 3. 1, 3. Dit is mijn punt. Ik teken mijn rechte. Dat is controlepunt. Altijd drie punten. Hè? Ik teken mijn rechte. Voilà. Met de drie punten er mooi op. En je schrijft daarbij de vergelijking. I is gelijk aan 2x plus 1. Of je schrijft er de letter bij. Ja? Goed. Dat was stap 3. Grafiek tekenen. Uit je grafiek kan je je nulwaarde halen. Of je kan je nulwaarde berekenen. Twee mogelijkheden. Ik vind het berekenen het meest nauwkeurig. De grafiek is er om te controleren. Nulwaardeformule, heel belangrijk, min b op a. De nulwaarde gaan we schrijven min breukstreep. B haal je uit je functievoorschrift is 1. En je RICO onderaan a is 2. We moeten hier niks meer tekens bepalen. Hier hebben we direct onze nulwaarde. Uw nulwaarde bepaalt uw nulpunt. Uw nulpunt heeft als x-waarde uw nulwaarde en als y-waarde 0. Dit is het snijpunt met de x-as. We hebben min b op a uitgerekend, min breukstreep bovenaan b onderaan a, eventueel nog verder uitrekenen, tekens bepalen. Dit bepaalt uw nulpunt met als x-waarde min b op a. Dus het nulpunt is altijd min b op a 0. En dat is uw snijpunt met de x-as. We controleren op onze grafiek. Je ziet hier het snijpunt met de x-as. En je ziet heel mooi dat dat tussen de 0 en de min 1 ligt. Dus dat het effectief min 1 tweede 0 is. Nou, klopt dus.
Als laatste gaan we ons tekenschema opschrijven. Dat had te maken met uw stijgen of dalen van uw rechten. Ik denk dat je allemaal ziet dat de grafiek een stijgende grafiek is. Maar we kunnen dat ook uit ons functievoorschrift halen. Hoe zie je dat? Als uw a groter is dan 0, dan heb je een stijgende grafiek. Dan gaat uw tekenschema van min naar plus gaan. Als uw a negatief is, dan heb je een dalende grafiek of rechte. Dan gaat hij van plus naar min. En in het midden staat telkens uw nulwaarde, min b op a. En dan onderaan uw 0. Dus in het midden schrijven we ons nulpunt. In dit geval min 1 tweede onderaan 0. En nu moet je gewoon goed nadenken. Je kijkt ofwel naar je grafiek. Ik heb je gezegd best grafiek te controleren, want je kan altijd verkeerd tekenen. Je kijkt naar uw a. Uw RICO is positief 2. Dat wil zeggen dat we een stijgende rechte hebben van min naar plus. Dus in dit geval is stijgend. Goed. Dus aan de hand van dit voorbeeldje heb ik nog eens kort de theorie herhaald van de laatste filmpjes. Dit waren de eerste filmpjes. Met dit ken je eigenlijk heel het hoofdstuk. Uiteraard hoop ik dat je definities wel en die algemene dat we moesten aanduiden nog een keer goed van buiten leert. Ja. Maar eigenlijk ken je hiermee alles en kan je hier aan de hand van deze samenvatting kan je echt ook de BZL gaan oplossen. Ik hoop dat we elkaar... Misschien niet direct na de vakantie, maar dan in begin mei terugzien. Ik voorzie uiteraard nog 2 lesuren om dit, de BZL, te verbeteren, hoop ik, en dit te herhalen. Maar dat zien we wel. Ik wens jullie heel veel succes en ook een prettige vakantie.